Heel hartelijk welkom. Heel leuk dat jullie er zijn. Welkom bij de recordpoging langs de geveltuin van Nederland. Wat komt u hier doen vandaag? Ik kom helpen met de grootste geveltuin aan te leggen. En daar verslaan we mee Amsterdam, hè. Dus dat is altijd een leuke bijkomstigheid natuurlijk. Is het meer een beetje een hipster hobby? Dat zou je kunnen zeggen, maar wat is er mis mee als het groener wordt, dat het een hipster hobby is. U heeft al die tegels gewipt? Ja. En een rand gemaakt voor de beplanting. Hoeveel tegels heeft u al gewipt dan? Wel iets van 500. Oh, dus u heeft wel een persoonlijk record. Ja, ook, en ik kan me nu melden bij de uitvoerder, bij Raymond, ja. Om te zeggen dat het klaar is. Alles kan erin. Het drinken is onderweg. Oh, super. Ja. Ik heb heel veel dorst. Ja. Deze man heeft al op 500 tegels gewipt. Ja, geweldig. Dat geeft ons weer een voorsprong op het Nationaal Kampioenschap tegelwippen. Is dit eigenlijk een soort topspits van het tegelwippen? Ja, dit is de voorman. Het bijzonderste van deze geveltuin is natuurlijk dat het de langste van Nederland wordt. En wat er verder bijzonder is aan geveltuinen in het algemeen is dat het hele waardevolle stukjes groen zijn waar we ontzettend behoefte aan hebben. Helemaal in de stenige steden waar gewoon meer groen voor de biodiversiteit, maar ook voor de hittestress of tegen de hittestress eigenlijk. We gaan nog stiekem een klein stukje extra vergroenen. Rokus, de fietsenmaker, die zei van de week van joh, ik wil mijn stukje, mag je ook wel meenemen. Lekker kapot slaan die tegels. Ik vond en vind dat er veel meer geveltuinen bij moeten komen in de wereld. Ja, en door corona ontstond, had ik tijd vrij. Toen dacht ik van, wat ga ik eens doen? En dit kon mooi doorgaan tijdens de coronaperiode. Zeg maar het aanleggen van geveltuinen. Dus, en het was lente en mensen waren natuurlijk veel thuis. Nou ja, als je kijkt vooraf was dit gewoon steen. Ik heb nog nooit stenen mensen blij zien maken. Maar als we nu even hierheen gaan, hier worden de mensen blij van. En de insecten. En je buren. Iedereen wordt er blij van.